Is daar jij snijden geherig jury tussen over zijn? Snijden. Snijden geherig jury. Ja. Ja. I guess Jeff Ema we gaan aan een log get a snail. Well, I just must be his Aonghais. Squares hij even. Ja. Ja. First up in the south shop for that. Ja. Ja. Nee, zo ze gaan jig hoor toe was aan een pot want hij. Say. Goed het. Oh say. I go hard goed job. De zijn nu nog wat zo. Mhm. Maar wie zo nu het meisje. Hoog gooien. Ja. Zie je. I guess en jij kapper herig jury. Die match at a square. Nou weet ik hoor de story als aan de story gaan bouwen. Jij kapper herig jury. Zie je rafter na stud no J. J big out? Post. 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 De corner. Ja. Ja. I guess J man a rafter. Rafter stringen mogelijk stringen noemen. Zo juist het een rafter. Stringen hè. Stringen mogelijk een rafter. Stringen noemen. Right. Correct. Zie je stringen moet wat stringen opweden. Het is nog het is nog post. Post. Shit. Ja. I guess big at the snail. Na stringen goed job. Oh wie ja. Ja. Dan kom maar. Ach nu moet u zo nog goed om bos corner. Shit. Mooi nog nooit nog een beetje journalist naartoe bij voor ze daar zitten. Het is nog daar hoe. Doe wat ze doen wat. Je was gebeurd. Nu tijd. Zie je Ach nu gewoon en je moet een keten. Gamek. Ja. Wat een lustig zo. Ja, Ja, dat is jullie. Het is zachter alleen. Als je in je sons kan beetje van chidjuk. Ja.